ben zo excited! Het is Sinterklaasperiode en daar ben ik echt dol op. En daarom zal ik ook de komende tijd heel veel leuke Sinterklaasknutsels met jullie delen. En vandaag is dat een pietenpetje. Het pietenpetje dat ga ik maken van papier en creppapier. En is eigenlijk heel simpel, maar super leuk, want je kunt er eindeloos pietje mee spelen. En hem natuurlijk opzetten als je naar een Sinterklaasfeestje gaat. Nou, ik ga lekker beginnen. Allereerst de basis. Daarvoor ga ik twee stroken knippen uit dit fel gekleurd papier. Dat wordt de band om mijn hoofd. En ik knip er twee uit omdat mijn hoofd simpelweg groter is dan dit velletje. Nou, aan de slag. Zo. Nou, de stroken die zijn geknipt. Ik ga er nu een band van maken. Allereerst lijm ik deze twee even aan elkaar vast. Zo, nou even meten hoe groot mijn hoofd is. Zo. Yes. Tot hier. Nou, dat extra stukje dat knip ik even af. En deze die ga ik dan straks zo aan elkaar lijmen. Maar voordat ik dat ga doen, ga ik eerst mijn pietenpet versieren. Want op iedere pietenpet zit natuurlijk een mooie grote veer. En die ga ik extra bijzonder maken. Namelijk, ik heb een stukje pijpenrager. Heb ik alvast rondgevouwen. En daarin stop ik een aantal veertjes. Kleurtjes die jij leuk vindt natuurlijk. Dus even bij elkaar allemaal. Zo. Ik zal jullie even laten zien wat ik precies bedoel, want ik begrijp dat het zo een beetje wazig klinkt. Kijk. Dit wordt de veer voor op mijn baret. Nou, dat ga ik eraan vastnieten, heel voorzichtig. Oeps. Zo, kijk eens. Dat zit er al aan vast. Om de nietjes niet te laten zien, heb ik ook nog een rondje geknipt uit papier. En die plak ik er nog even overheen. Zo. En dan ga ik de baret rondmaken. Even kijken of het nog klopte. Ja, dit is hem hoor. Nou, dan ga ik dit stukje ook nog even lijmen. Zo. Nou, nu hoef ik alleen nog maar de binnenkant met creppapier te maken. Ik knip even een groot stuk af. Een beetje meten. Wel leuk als hij een beetje bol staat natuurlijk. Zo. Nou, dat creppapier, dat ga ik aan de binnenkant ga ik dat vastmaken. Dat kun je doen met een nietje. Maar ik vind het zelf een beetje zonde als je overal aan de buitenkant van die nietjes ziet. Dus ik ga het doen met lijm. En daarvoor ga ik de binnenkant van de pet ga ik even aan de bovenkant een beetje lijmen. En dan kan ik daar straks mijn creppapier aan vastmaken. Zo. Nou, deze erin maken.
Tadaa! Mijn pietenpet is helemaal af. Nou, ik hoop dat je hem leuk vindt. En mocht je de set nou compleet willen maken, dan moet je ook nog even naar die video kijken. Want daarin leg ik uit hoe je heel simpel een mijter kunt maken. Nou, dan kun je helemaal leuk Sinterklaas en Pietje spelen natuurlijk. Ik hoop in ieder geval dat je het een leuke video vond weer. Zo ja, geef me dan even die welbekende duim omhoog. En vergeet je ook vooral niet te abonneren op ons YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Dat kan via die knop. En wie weet zie ik je dan de volgende keer.